Een soort liep het er net verhoren. Uit zijn nieuwe, maar toch ik vertrouwde namen en een oren eigenaar. Maar van binnen is het alletje nog hetzelfde, want dat wie kwartli nog verbouwd. De grootste verhoring zit hem in deze camera's die toch de hele discotheek hingen. Er zijn 16 camera's verspreid door de hele discotheek en in en boeten. Nou, en die gaat helemaal in de ruimte. En die kan het hele parkeerterrein in de gaten houden. En ja, het ben gewoon heel iets balsjes in de telefoon of van de morgen. En daar werd alles wordt er mooi zien, zeg maar. Je kent nou elke hoeken van de discotheek bezien. Ja, er is een hoekje waar ze steen kennen van waar maar die even steen van de BW beeld. Dat redden ze net op. Voordat deze jeugd naar binnen mij voor de mannelijkse mega schoolparty, krijgt eerst de burgemeester een rondleiding. Nou, en ze zijn heel vandalismebestendig. Als u tegenaan slaat, dan sla je echt de hand kapot. Met de huidige camerasystemen hebben ze heel snel in de gaten wat er gebeurt in welke ruimte. Dus als er ergens een knoppartij is, als mensen vallen, als er gedeeld wordt, dan hebben ze nu gewoon binnen een paar seconden in de gaten. Dan is de kwestie of er adequaat op wordt gereageerd. Dat is helemaal aan de uitbater. En ik moet zeggen, ook dan als vader, dit is niet per se een slechte gelegenheid. Ik ben erg tevreden over wat ik hier aantref. Alle beelden van de camera's worden opname en korte tijd bewaren. Ik herinner er meer beveiligers om in de discotheek. Toch is het maar de vraag of zulke maatregels incidenten, liekers de deer van Redma Smedema, voorkomen kunnen. Nee, je kan het nooit voorkomen. Alleen je kan wel alles doen wat je in je macht hebben om het te voorkomen. Je kan alle maatregelen nemen die te binnen om het te voorkomen. Maar zoals ik zei, je kan het nooit uitroeien. We kunnen zelfs 16 camera's net zien op. Nee, ik wil hier 200 portiers om te rennen en ik hier 1000 camera's te hangen. Nou kan je dat net voorkomen.